aan te... Ja, die reactie op je... Klopt, dan weet je nog het ja, je doet het nog bij het water, dus ik heb gedacht dat het foutjes is echt goed terug. Ik wil een beetje ergeren. Dadelijk ook met hoe het verkleten bent. Hoeveel honden dat een dier wat afspringen, hè? Ja, er staat niks achter, hè? Ja, maar ja, dan ook. Ja, maar dan gaan ze al kijken wat we moeten doen. Dat vind ik ook weer helemaal lastig uit. Ik zeg springen, springen. Zeg. Ik vind dat niet logisch om daar zo'n auto te doen, hoor. Ja, ik ook alleen via vaart. Ook al kost dit zit te draaien, dan ga ik hem niet doen. Nee, zo niet.